fietscontrole basisschool Estafette. Varkensbedrijf verdwijnt in Merselo. Het is vandaag 8 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Burgemeester Hans Gielissen en wethouder Jan Lonen lopen in de nacht van zaterdag 23 november op zondag 24 november naar Sint-Oederode. Dit is een tocht van 24 kilometer. Zondagochtend is in de kerk van Sint-Oederode een feestelijke Eucharistieviering rond het eeuwfeest van de heilige Oda. Reden voor de burgemeester en wethouder om als bedevaart een nachtelijke voettocht te maken. De wandeltocht zal zo'n 7 uur in beslag nemen. Beide zijn geoefende lopers van de Nijmeegse Vierdaagse. Bij basisschool Estafette in Venray werden vrijdagmiddag de fietsen van 29 kinderen van de groep 8 gecontroleerd. In het kader van de landelijke actie Ik wil je zien was er vooral aandacht voor de fietsverlichting. Estafette neemt al jaren deel aan de ANWB-actie Lightwise, waarin op basisscholen aandacht wordt geschonken aan de fietsverlichting en de technische staat van de fiets. Zo wordt onder meer gekeken of de remmen en het stuur in orde zijn en de verlichting goed functioneert. Ook de politie hecht veel waarde aan een goede voorlichting op de scholen. Die is heel belangrijk voor de veiligheid, verkeersveiligheid. Momenteel hebben we slecht weer, regen, heel veel regen, vroege duisternis. Kinderen die of net sporten of weet ik wat, in ieder geval met de fiets op pad zijn naar school toe in de vroege ochtend. Dan is het belangrijk dat ze goede verlichting hebben, dat ze gezien worden. Dus laat je zien. De weggebruikers, met name de automobilisten, die hebben het ook wel eens geregeld dat ze de condens niet goed in de auto, dat niet goed functioneert, dat ze minder zicht hebben. Dat is natuurlijk verantwoordelijk voor de bestuurder van de auto. En daardoor is de fietser die al een zwakke deelnemer is in het verkeer, dat nog extra, dat ze misschien niet goed gezien wordt. Dus daarom is het heel belangrijk dat ze heel goede verlichting hebben. Helaas zijn er nog steeds te veel verkeersslachtoffers, vooral onder jongeren, te betreuren. De cijfers heb ik niet, maar die vallen er zeker nog heel veel. En het is ook met name de jongere jeugd die daar dan helaas een slachtoffer van is. Dus daar leggen we ook echt de nadruk op. Dat is niet alleen bij deze schoolkinderen, maar ook met name het uitgaansleven. Waar vaker misschien ook nog met alcohol eventueel in het spel is. Dat we die doelgroepen extra willen belichten en aandacht willen vragen van denk aan je verlichting. Het is een kleine moeite. We hebben liever dat we je aanspreken dat de verlichting niet goed is en dat we naar je ouders moeten gaan dat er iets gebeurd is. Dus op die manier proberen we daar aandacht aan te besteden. De kinderen kregen de kans om zelf te sleutelen en hun fiets weer in orde te maken. Stuur, remmen, banden, verlichting. Er was in ieder geval van alles mis aan de fietsen van de kinderen. Ik zag dat jouw stuur helemaal los had. Vind je dat niet gevaarlijk? Ja, ik vind dat echt wel gevaarlijk. En wat ga je eraan doen? Ik moet het maken thuis en ik heb thuis heb ik een open slot ding en ga ik het laten maken met een sleutel. En wat was er nog meer mis met jouw fiets? Mijn lamp doet het niet en dan ga ik die morgen een lamp kopen bij Action. Wat was er mis met jouw fiets? Ja, mijn stuur, mijn voorlamp, mijn achterlamp, mijn achterband was lek en nou ga ik ze allemaal maken. Had je beter een nieuwe fiets kunnen kopen of niet? Ja, eigenlijk wel. Maar ik had mijn fiets misschien 5 maanden geleden gehaald. En die is weer kapot. Dus daarom wou ik geen nieuwe weer halen. Dus daarom besloot ik hem weer te maken. Oké. Vind je het niet onveilig als je fiets van alles aan de mes is? Ja, dat wel. Omdat ik ook 's avonds moet ik naar mijn voetbaltraining. Jongeren fietsen te vaak met een ondeugdelijke fiets naar school, hobby of sport. De politie benadrukt de rol van de ouders om hun kinderen met een veilige fiets op pad te laten gaan. Ik vind de eerste verantwoording van de kinderen natuurlijk, maar met name van de ouders, dat die zorg moeten dragen dat hun kinderen veilig naar school kunnen gaan, maar ook naar andere locaties, sport, evenementen, noem maar op. Dus je komt allerhande gebreken tegen, maar er zijn een heel paar belangrijke dat ze gezien worden. Dat vind ik een hele belangrijke. Vanuit het project Lightwise van de ANWB doet alleen basisschool Estafette mee. De politie spoort dan ook andere scholen aan om mee te doen. Dus bij deze oproep aan alle scholen van ga informeren bij Estafette hoe ze dat geregeld hebben. Er zijn allemaal vrijwilligers die dat doen, plus de leerkracht. En samen met de kinderen gaan hun zorgen dat de fietsen weer in orde zijn. Het varkensbedrijf van Michels aan de Haag verdwijnt aan de dorpsrand van Merselo. Reden is een noodzakelijke uitbreiding. Om te voldoen aan de nieuwe wetgeving moet het bedrijf vergroot worden.
De gemeente Venray vindt het ongewenst zo vlak bij de dorpskern. Er is met de eigenaar overeenstemming bereikt over verplaatsing. De nieuwe locatie van het varkensbedrijf is nog niet bekend. Na het opruimen van het varkensbedrijf mogen er op het perceel 6 vrijstaande woningen worden gebouwd. De bedrijfswoning mag worden gesplitst in 2 woningen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een uitzending van Regio van de Smaak, die zich afspeelt in Venray. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is de kans dat er een bui valt aanwezig. Het zal zo'n 5 graden worden. Overdag is het bewolkt en wordt het 11 graden. In de avond is er nog regen te verwachten. Zondag is het droog en wil het zonnetje doorkomen. Het wordt dan 10 graden. Ik wens u een fijn weekend.